Dat verwacht ik niet. Ik dacht, het is dan een beetje rustig of zo. Werkje voor het wetterskip is nog net zo makkelijk. Het is soms gewoon zwier werk. Bijgelijks als de zeediek dreigen terug te brengen. Hoe gaat het? Ja, geweldig. Het is wel zwier werk, denk ik. Ja, maar het is echt spieren. Dus vrouwenwerk dit. Ja. Nee, het lukt wel. Hè. Het komt goed. Bij het Woudegemaal op de Lemmer kunnen jongeren de hele dag in de kunde komen met het werk van het wetterskip. En dat wichtig werk is, dat hadden deelnemers wel in de gaten. Want er binnen gevaren. Dat er wel een reële kans is dat de diek ooit een keer erop breekt als we er niks van doggen. Dat is wel zeg maar, een beetje beangstigend, denk ik. Het hier hebben we deze band op squallen een apart lesprogramma volgen dat opgesteld is door het wetterskip. Net alleen hoe de zeediek, maar ook hoe het vangen van de muskusratten en wat er al je libbet in het Friese wetter. De hoop is dat ze daar toch letter zelfs graag onder slag willen voor het wetterskip. Wij komen steeds meer tot de conclusie dat het heel erg lastig is dat mensen nauwelijks weten wat wij doen. Ons werk hartstikke goed blijkbaar. Maar mensen denken dat het ook altijd zo blijft. Dat wij onze mensen hebben die dat doen. Maar als je kijkt naar onze leeftijdsopbouw, dan moeten wij nodig zorgen voor vervanging. En dan moeten we eigenlijk in deze leeftijdsgroep mee beginnen. De vraag is of het werkt. Wollen deze jongeren letter op jacht naar de muskusrat? Nou, nee, dat lijkt niet echt iets van mij. Ik ben meer creatief. Maar het lijkt me wel leuk om ooit eens een keer die stage te lopen. Want je leert wel heel veel, zeg maar. Maar stagerinners alleenig is net genoeg. De meeste wetterskippers binnen boppen de 50 en dat met oors. Van Erkelens had er alle vertrouwen in dat dat slaat. Ik denk dat het dat helpt. Ik denk dat als je de kinderen vraagt, dan zijn ze verbaasd over wat ze allemaal ontdekt hebben met deze opdrachten. Dan zijn ze ook verbaasd over hoe verschillend dat werk van het waterschap eigenlijk is. Hebben ze nog nooit ontdekt, hebben ze ook nooit over nagedacht. Dus dat raakt hen. Dat vertellen ze ook door in de klassen aan familieleden. Dus ik denk dat wij hier wel een groep aanboren waarbij dat toch wel landt. Ja.